Hoi, leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe aflevering van Fotogeniek. En vandaag staan we hier in België in de sneeuw en ik ben samen met... Hey, Jean-Michel. Nou, ik ben dus vandaag hier met model. Jean-Michel. En wat we gaan doen, we gaan dus werken in het moment. Wat houdt het precies in? We gaan niet heel zwaar poseren, we gaan gewoon kijken van oké, één worden met de natuur. Kijken hoe het hier gaat. En op die manier gaan we lichtelijk poseren. Ja, super zin in. Ja, ik ook. Als we hier naar binnen gaan, zie je daar die diepte en die mist? Ja. Super vet. Dan ga je eigenlijk van het witte helemaal naar het grijze naar, je ziet bijna niks meer. Dus ik denk dat we echt hierin gaan. Een beetje oppassen, het is hier aan het dooien. Oh. Oh. Flinke druppelen, man. Oh, het komt echt mijn bak uit de lucht. Kijk, als ze hier staan. Kijk, hier is er bijna niks. Ja, ik vind alleen dat er veel groen op de weg ligt. Zie je het kleine boompje? Ja. Mag je daarvoor gaan staan? Kijk, ik ga eerst even testen. Voor mijn lichten in te stellen. Wat zeg je? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat ik zo voor een headshot ga. Hier. Oh, dit is vet. En nu zo blijven staan met je ogen naar mij. Alleen met je ogen naar mij. Dit is vet. Kin een beetje omhoog. En dan naar mij kijken. Nu sta je dus echt tussen twee bomen in. Oh. Oké, we gaan dadelijk een iets makkelijkere positie opzoeken. Mag je proberen, nu sta je echt heel geposeerd. Probeer een beetje gewoon relaxed te staan. Ja. Heel mooi, zo naar boven kijken. Kijk eens op mij neer. Nou ja, het is allemaal heel leuk hè, zo'n shoot in het bos, maar waar ik dus geen rekening mee heb gehouden, is dat het nou ietsje warmer is, waardoor het dus aan het dooien is. En als je dan daar staat, komen die regendruppels echt als bakken uit de lucht. Ja. Dus vandaar dat we verzopen katten zijn. Maar ja, dat is in het moment vandaag toch? Dus we gaan gewoon lekker door. Door blijven gaan. Met de ogen naar mij. Dit is vet. Oh, vet. Ik ben echt enthousiast. Kom ietsje dichterbij. Blijf me volgen. Oké, daar gaan we weer. Ja, je mag nog ietsje meer draaien, dat je een beetje weer zo naar mij staat. Ja, en dan zo omlaag kijken. Wat ik ga doen, ik ga dus lekker naar beneden. Want ja, dames en heren, als fotograaf ben je ook meteen een turnster. Oh. Oh nice, ik ben er blij mee. Normaal zou ik meteen met die grote lens schieten, maar ik vind het wel vet zo. Kijk, wat we nu gaan doen, we gaan nu die kant op, zie je daar die bomen? Ja. Dan gaan we daar nog even het idee doen wat ik eigenlijk daar wilde, maar dan zonder nattigheid, regen. En dan willen we daarna, of wil ik daarna nog iets doen met die sneeuw op die boom dat je vertelt. Dat eigenlijk gewoon een tak voor je hangt. Misschien wel een combi met een andere jas. We checken het gewoon en zien we het vanzelf. Let's go! Stel je voor, je was zo groot als een boom. Dan had je niet in een auto kunnen zitten. Pas op, hier zit ijs. Oh shit. Mag ik jouw hand? Ja, thanks. Oké, als je goed daar naartoe kijkt, zie je die bomen allemaal een beetje samenkomen. Dat vind ik super vet met die mist erachter. En ik wil een beetje zo'n filosofisch idee dat je echt zo in die mist loopt. Dus je mag gewoon letterlijk gewoon daarheen lopen. Alleen niet op super hard tempo, ik moet wel nog kunnen fotograferen. Het is gewoon een beetje chill, ja. En je mag, je armen mag je loslaten, want kijk of je jas dan verder uitkomt. Als je jas open doet, waait die dan een beetje. Ja, dat is vet. En dan mag je een beetje lopen, en ja, dat is vet. Wacht, ik ga met je mee. Ik ga eigenlijk pal achter je staan. Mag je nog even stilstaan? Oh, dit is vet. Ja, mag je eerst even zo staan nog. Wat nu heel vet is, ik krijg jou nu in een soort van silhouet. En hoe lager ik ga, hoe meer ik die bomen meekrijg. Dus daarvoor ga ik even heel oncharmant een soort van liggen. Heel tof zo, ja. Even naar voren kijken. Oeh, ja. Kin een beetje omhoog. Hier is ogen naar mij. Vet.
Yes, mag je lopen? Heel vet. Kijk eens helemaal opzij. Met je hoofd, ja. Oh, mag je daar blijven staan? Blijf maar staan. Ja, zo. Fucking vet. Zie je die bomen? Ja. En dan zie je jou, je bent weer een silhouet. Wow, dat is vet. En even voor de mensen thuis, hij is gewoon bijna 2 meter, hè? En op deze foto is hij zo klein. Echt sick. Nou, we hebben deel 1 gehad. Nu even snel een korte wissel in schoenen en een jas. En dan gaan we door naar deel 2. Zoals je ziet, we zijn echt helemaal doorheen. Het is echt heel koud. En die sneeuw is ook echt super nat. Maar we gaan lekker door. Alles voor het juiste shot. Ja, Ja, let's go. Hey, zie je die boom daar? Dat lijkt me zo vet. Met dat wind wat zo omhoog gaat, die sneeuw. Zo dan net nog met die andere boom aan die kant. Ja, zou dat heen gaan? Oké, even wachten op de auto's. Uiteraard. Oké, go. Oké, de vraag is 1 of 4 kunnen lopen. Snel stappen. Oké, ik heb een plekje gevonden, denk ik. 1, 2. Bolgek. Oké, probeer mijn voetstappen te volgen. Shit, die was diep, hè? Oh mijn god. Are you okay? Mag je eens even zo doen met je haar? Kun je even los, ja? Dit is vet. Mag je hoofd iets meer naar voren steken? Nee, echt zo naar voren. Oké, blijf zo staan. Oké, ik heb de lens gewisseld. We gaan iets meer close-ups maken. Dus je mag niet even goed met je hoofd. Oh. Ja, dit is vet. Maar ik moet even iets naar achter, anders kom ik er dichtbij. Oh. Dit is vet, blijf zo staan. Het is gedaan, we zijn klaar. Dames en heren, it's a wrap. Finito. Adios. En nu op naar de koffie. Oh. Hoi, leuk dat je kijkt naar de Aftertalk. En we gaan het hebben over de sneeuwshoot. Wat je dus net hebt gezien, weet je wel, toen het heel koud was. Nu ben ik lekker een beetje zomers lentes gekleed. Maar ja, toen was het heel koud. En vooral ook heel veel sneeuw en vooral ook heel erg koud. Maar goed, toen op die sneeuwshoot, we gaan het hebben over de eerste shot. Toen liepen we dus lekker door het bos. En we dachten, laten we hier eens even een foto maken. Maar op een gegeven moment kwam dus het zo dat het al aan het ontdooien was. Dus de sneeuw kwam als druppels naar beneden. Dat was even lastig. En zoals jullie nu in het eerste shot zien, heb ik toch wel echt moeten kijken van, hé, waar zie je druppels niet? Want de helft van de foto's zaten van die druppels erin. Kan leuk zijn voor het effect, maar die zaten net voor het gezicht, dus je zag eigenlijk niks meer erin. En dit is daarvan mijn favoriete foto. Wat ik leuk vind aan deze foto is dat je de omgeving ziet. Je ziet een stukje nog van de sneeuw. En je zit er ook wel in dat je echt het gezichtsuitdrukking van Jean-Michel hebt van, oh shit, dit is sneeuw. En dat vind ik heel leuk van dit. Want naarmate de foto's dadelijk zie je dat we echt die shoot in zijn gegaan. Daarna gingen we weer terug naar het pad. En ja, bij dat pad dacht ik, boah, dit is vet. Dus ik ging met die camera, zoals je zag, om Jean-Michel heen. En ik kreeg hele vette hoeken van het gezicht. En dit is een van mijn favoriete foto's. Je zal denken, hoe gek ziet dat gezicht uit zo, hè? Een rare hoek. Vind ik echt fantastisch. Ook juist die blik erbij. En deze foto vond ik ook ontzettend vet. Hier zie je weer een iets andere houding. En daarbij zie je ook heel erg hoe het zwart-wit effect kan zijn. Want het is natuurlijk heel wit was het buiten. Het was heel erg mist. Waardoor we dus best wel een heel wit effect krijgen op de achtergrond. Maar niet wit, maar een beetje grauw. Vond ik er wel bij passen. En in het hoekje zie je toch nog wel een beetje van die bossen. En dat zie je niet zo heel duidelijk, omdat er mist voor zat. Vond ik wel een heel erg mooi detail. We gingen uiteindelijk weer verder. We gingen een stukje lopen. En ik had in mijn hoofd dat ik toch wel heel graag een silhouet wilde maken. Dat vind ik gewoon heel goed passen bij sneeuw. Dus we gingen naar lopen en ik zag die boom en ik, ja, dit wordt het shot. En zoals je hier dus naast ziet,
dit was echt het ultieme shot voor mij. Want je ziet dus die silhouet van hem. Dan zie je dus ook nog de sneeuw, de voetstappen. En net zo die bomen eromheen. Ja, echt fantastisch. Voor mij is die foto echt helemaal af. En zie je ook nog, we gingen wat verder. En nu zie je hem helemaal staan. Dus eerst zie je het close-upje in silhouet. En we gaan door en dan zie je het helemaal in silhouet. Na een korte kledingwissel gingen we natuurlijk weer verder met laatste shots. En ik moet zeggen, het werd kouder en kouder. En inmiddels was ik al een keer op de grond gevallen. Had ik al wat sneeuw gehad, dus ik was eigenlijk een beetje klaar ermee. Maar toch gingen we door. En wat ik het vette vind aan dit shot, is dat je echt heel erg de emotie ziet. Want we hadden het echt koud. Het was echt, dat je denkt van, wow, sneeuw. En dat is juist vet, want dat komt helemaal terug in deze foto. Vond ik echt te gek. En daarnaast, wat je ook bij die andere foto's zag, je ziet echt de condens, zie je dus nog op de jas zitten. En dat vind ik zo tof. Je ziet misschien wat weinig van de sneeuw, maar het hele gevoel en sfeer wat bij de sneeuw komt, dat zie je heel goed terug in deze foto's. En dat maakt een sneeuwshoot weer een Libby sneeuwshoot. Want ja, een sneeuwshoot met gewoon wat sneeuwballen gooien, dat gaan we niet doen, hè. Nou, ik heb ervan genoten in de sneeuw. Ik ben blij dat het weer wat warmer wordt. Ik hoop dat jullie ook hebben genoten van deze shoot. En ik zou zeggen bedankt voor het kijken en tot over 2 weken weer. Joejoe!